bent nog steeds postbode. Ja, ik wil ergens geld voor jou. Dus, huil maar niet vanavond. Huil maar niet vanavond. Huil maar niet vanavond. Barvliegen vertrekken vanzelf weer, besteed er dan ook geen aandacht aan. Gelokt door zoete beloftes in de lucht en blind voor doorzichtige obstakels is zelfs er naar blazen te veel eer. Huil maar niet vanavond, het zijn maar barvliegen. Zoemen even luid en brutaal om net zo hard weer te gaan. Ontvoerd door vreemde winden en onbetekenend klein glippen ze toch door de vingers. Laat ze toch, kind. Huil maar niet vanavond. Barvliegen vertrekken vanzelf weer. Klaar voor de nacht en volgende ochtend. Bravo. Het was ook een beetje bedoeld voor Janine natuurlijk, naar aanleiding van ons gesprekje net. Goed. De tweede ronde. We hebben nog net zoveel dichters als waarmee we begonnen. Dus ik wil vragen om daar ook een beetje rekening mee te houden, Olivier. Naar, omwille van de andere dichters, voor of na jou, zodat iedereen ongeveer dezelfde hoeveelheid tijd heeft. Ik zal het beperken tot maximaal 2 gedichten, want iedereen heeft blijkbaar hele lange gedichten bij zich. En ik heb het opgedeeld in 4 blokjes, zodat we tussendoor ook even rustig adem kunnen halen en luchtjes scheppen en naar het toilet. 3 korte ook goed? Nee. Dankjewel, top! Nee. Het is heel fijn dat je oplegt. Oplegt. We gaan beginnen met de man uit Haarlem. Mag ik nogmaals een applaus voor Wanja Sien van Egmond? Mijn ex, ik heb mij vermand. Ik heb tot mijn ex haar dramatische conclusie geschreven. Ik heb mijn vrouw uitgekleed en in het water gegooid. Ik heb eens koude kalkoen geprobeerd en het werkte niets. Ik ben eens uw verliefde geweest. Het heeft daar sporen nagelaten. U terugvinden was een obsessie toen ik eens om een verdwaalde poesie gaf. Ik laat u niet lopen. Ik rijd u open. Verworden tot lokaas voor een gevangenisstraf. Soms verliest u uw respect. Ik heb een katje geknuppeld. Een fles heilig bronwater getapt. In het heetst van de strijd. Mijn onschuldige zuster vanaf het kruis opengereten. Mijn ex, haar conclusie opgeschreven en haar voorgoed vergeten. Dit heet, ik heb uw naam, niet uw nummer. En volgens mij is het naar de Beatles, maar misschien hebben zij ook weer naar iemand. En, you know my name, look up the number. Ik ken de Beatles. Yes! Paul McCartney ik heb uw naam, ik heb niet uw nummer. Uw naam staat op mijn lid getatoeëerd. Ik weet uw merk, ik denk aan u continu. Ik ben veel chiquer dan u, vrolijke dienares. Ik wil graag dat wat u altijd neemt. Ik vind u hier steeds vaker. Ik geloof dat u uw vrolijkheid meent. Ik meen dat u mij vertelde dat u hoopt dat ik u bij de hand zou nemen en dan dat het u niet zou kunnen schelen wie ons maar zou vernemen. Dan werd mij net verteld dat degene die ik net wilde aankondigen dus nog even wat moet zoeken. Dus doe dat dan ook vooral. Ik ga mij ondertussen luisteren naar een man die mij eigenlijk vorige week al heeft gezegd. Ik wil ook iets mee doen, want ik heb iets voorbereid. Dus daar gaan we naar luisteren. Ik denk voor de eerste keer hier te horen bij de Hoedsclub. Hier voor jullie, Michel Hoed! Ik zal het kort houden, ik heb een paar hele lange overpassen. Dit gedicht heet bijna. In een jaar tijd ben ik 2 keer zowat de pijp uitgegaan. Ja, het was bijna met me gedaan.
Ik dacht misschien wel leuk voor een gedicht. Ik zag tenslotte het witte licht. Maar dat was alleen de eerste keer. Maar nu weet ik het even niet meer. Want de tweede keer zag ik wat verdacht veel leek op een zwart gat. Ga ik nu naar de hemel of de hel? Maar eigenlijk weet ik het toch wel. Na een leven vol seks, drugs en rock'n'roll is het ook wel een beetje te dol om het Walhalla te betreden en eigenlijk zonder duidelijke reden aan het eeuwige leven deel te nemen. Toch heb ik ook voor anderen iets gedaan in mijn vrije tijd, zowel als in mijn baan. Kinderen beschermen, jongeren opgeleid, al waren ze soms wel heel snel afgeleid. Ook met muziek heb ik menig een verpoost, daarop ben ik best een beetje groos. Dus ik hoop op nog een extra kans, dan ontspring ik nog een keer de dans. Maar voor het zover is, word ik nog te veel gemist om de pijp aan Maarten te geven. En dus wil ik nog even verder leven. Inderdaad, hij staat er al klaar voor. Want we moesten even wachten tot Thea binnen was. Maar Thea is er gelukkig, dus we gaan naar hem luisteren. Hier voor jullie Theo Huygen! Hey! Fijn is, omdat het cliché zo warm is, omdat het cliché altijd mag. Ik zie je in je broodje, struinen op de duinen naar het wilde zand van het strand. De zon die heet is, noem maar voor het gemak liefde. En in de horizon verdwijnt de tij, jouw rode lokken dansen als witte koppen op de zee. Al droom je van geven, als een vloedlijn die kietelt onder je tenen. Je kijkt en lacht naar me. Laat me de wind zijn die je nachtmerries wegblaast uit je oor. En hoe diep je linkervoet drukt in de aarde. En de zee zal altijd kietelen. En met eb zal je afdruk stelen. De zon zal altijd je groeten. Maar laat me altijd in het altijd zijn je rechtervoet wezen. Ja, ja. Het is zover hier voor jullie. Cecilia Meinders. Over het bouwen van een huis. Ik heb structuur nodig, een vorm, een vaste vorm. Een bouwsel, een gebouw om mezelf in te verzamelen. Ik zou een huis willen bouwen met de zachte hoekigheid van die dok. De robuuste romantiek van Kropwollen en de vrolijkheid van Gaudi. Binnen zouden we Vazalis aantreffen, die net als ik al haar gedichten uit haar hoofd leert. Mijn moeder is er ook als jong meisje. Ze duwt haar grote fiets de lange marmeren gang in. Haar fiets heeft houten blok op de trappers. Hij is te zwaar om op te tillen en laat een modderspoor op het marmer. Bernadette de Witte is er, Janis Joplin, Whitney Houston, Maria Callas. Ze hebben allemaal hun moeder mee. En zingen Birio onder leiding van Jart van Nes. Samen met Annie Romein Verschoor loop ik naar binnen over de rode loper van haar superioriteitsgevoel. Ik zie dat ze oud geworden is. De vrouwen komen goed over dezelfde lopen. Alice Miller complimenteert mij met mijn ballade over het doorgeefluikje. Ze zegt dat ik met dat gedicht de kern raak van wat zij behandelt in haar studie, Der gemiedene Schlüssel. Wolfgang Amadeus Mozart is er om wat te improviseren op de piano. De kinderen die er zijn, verdringen zich om hem heen. Ze willen allemaal zijn aandacht. Dennis Potter is er voor een goed gesprek. Maar hij wil niet met Harry Potter praten, want Harry is niet echt. Mao en Hitler zitten tegenover elkaar, kijken elkaar in de ogen. Ze zeggen niets. De dochter van de hoofdrolspeler uit de film Oerkeizer, met haar grote accordeon om met Mozart samen te spelen. Aaron Swartz en Arthur Gottlieb weten allebei donders goed dat het spel met de klokken levensgevaarlijk is. Op het openbaren van de waarheid staat de doodstraf. Arthur en Aaron zijn hier naartoe gekomen voor een goed gesprek onder het genot van een bakje troost. Dalia Stavesca komt ons vreugde brengen met haar Fins barok orkest. En dan nog een aanklacht.
Mensaap in nood. Moeders met zuigelingen. Uw schat is na 6 maanden melk aan haar eerste echte potjesmaaltijd toe. Zorg dan dat het een groentehapje is. Of laat het een combinatie van fruit en groente zijn. Laat die andere potjes met leuke kindertekeningen in het schappen staan. Die potjes met een kip of een kalkoen. Of met de snoet van een koe erop. Laat die potjes staan, laat ze over de datum lopen. Laat het vlees verrotten, laat het gisten gaan leven. Laat de potjes exploderen, laat ze barsten en het stinkend weefsel met de sperzieboontjes meer naar buiten lopen. De dieren zijn al dood, hun leed is geleden. Ze hebben gebruld, geblerd, gegild, geboeid, geloeid, gemekkerd. Meedogenloos zijn ze in stukken gehakt, gekookt, gestoomd, gewild, gegrild, gerookt. Hun botten gedroogd, gestampt en tot poeder vermalen. Hun met meel verdikte bloed is terug in hun darm gegoten. Laat die potjes staan, papa. Niet kopen, niet aan uw lieveling voeren. Ook al gunt u het hem zo. Als u vlees wilt eten, doe het in een afgesloten ruimte. Daar waar u geen voorbeeld bent, stiekem op de wc. Maar zorg dat de eerste hapjes die u voorzichtig in het roze mondje lepelt, zonder vlees zijn. U gunt het ze zo niet waar, maar doe het niet. Voorkom dat uw kind verslaafd raakt aan vlees. Zorg dat u vegetariërs aflevert. Zorg dat uw kind van fruit, noten, bonen, pitten, baddenstoelen, kruiden, knollen, olie, erten, granen, honing en wortelen gaat houden. Afkikken duurt lang, dan ben je zo vele dieren verder. Een warme zomeravond, een varken aan het spit, een tevreden gezelschap eromheen. De kinderen zullen zich de geluiden herinneren, de opgewonden stemmen, het lachen, het sissen van het vet in het vuur. Maar boven alles uit de verrukkelijke geur van het geroosterde vlees. De herinnering aan die geur zal hun eetpatroon nog lang beïnvloeden. Voor je vrij bent van de zucht naar carbonaat, saté of kipfilet, ben je 20 jaar verder. In die tussentijd heb je toch al gauw een stapel dieren opgegeten. Als je dan toch dier eet, wees dan eerlijk. Stop het afspelen van films over verdwenen lammetjes. Over koeienmoeders en hun geroofde kalfjes. Stop met uitstapjes naar de kinderboerderij. Stop het knuffelen en aaien van de dieren. Ga in plaats daarvan op excursie naar een slachthuis. Daar hangt de geur die uw kindje lang zal heugen. Een nicotineverslaving is moeilijk onder de knie te krijgen. Alcohol ook. Vlees is nog moeilijker. Het voelt alsof we met terugwerkende kracht onze eigen ouders ter verantwoording roepen. Ze moedigden ons immers aan het vreemde voedsel door te slikken. Ze deden spelletjes, zodat we het kokhalzen vergaten. Met lieve lachjes en kleine grapjes hielpen ze ons te kauwen en te slikken. Mama, voor uw lieveling op maat gesneden vlees, was eens een levend wezen. Daarom, lieve ouders, stop geen vlees in uw kind. Voorkom dat uw oogappel verslaafd raakt. U weet, jong geleerd is even oud gedaan. Homo sapiens is een kei in naapen. Hoe kan het ook anders? We hebben weer wat geleerd. Ja. Mag ik nog een applaus voor de volgende dichter in dit blokje? Hier voor jullie. Elisabeth van Heiningen. Dank. Het is 1 gedicht, ietsje langer. Spagaat. Zo eng om te vertellen wat ik weet en kan en vind en voel, maar nog enger om zonder te hoeven vertellen wat ik weet en kan en vind en voel, om ook stil goed genoeg te zijn. Als vrouw, als mens, als moeder, dat ik niet eerst nog even, nog even, kan nog net, even gauw en dan is alles schoon, netjes en blinkt mijn innerlijk kind als de pasgepoetste gootsteen. Geen vlekken, geen krassen, gewoon elke week alles schoon, je werk af, je huiswerk af. Wat kun jij dat al goed? Het meisje blinkt alweer, ze straalt als het pasgepoetste voorlicht van haar fiets. De dynamo hoorbaar, toen nog wel. Hard je best doen om vaart en licht te maken, ineengedoken schuilend voor striemende regens, de bescherming nat, koud, plakkerig en stinkend. Niet van mij. Die kleur, die pasvorm, die geur, allemaal hangend aan de kapstokken op school, in het gareel, niet te opvallend, want je zou maar eens. Zingen doe je als het past. Op het podium, niet ernaast. Ernaast ben je klein. Plezier maken een verdienste, geen recht omdat je mens bent of kind bent. Zo jong als ik was,
arbeidsmoraal, kleinburgerlijkheid, oorlogstrauma's, calvinisme, christelijk geloof. Een mengelmoes in mijn leven. Die slimme meid die voorbereid, maar zichzelf onzichtbaar makend in een spagaat belandde. Eén been in, zo hoort het. Een grote teen in, zo wil ik eigenlijk. En in het midden dat keurslijf van perfectionisme dat verstarde, benauwde en de speelruimte beperkte. Tot waar het mocht. Hardwerkend, genadeloos onderuitgaand. Want hoe beweeg je in keurslijf en spagaat? Levenslessen doen beseffen dat controle, behoefte, focus, resultaat, perfectie en gezien worden niet leidt tot die zo verlangde veiligheid. Een verwrongen, krampachtige dans door het leven met spalken van dwang en innerlijke strijd. Dankjewel.